We zijn nog steeds aan het huilen. Ja, ik heb blokkade. Ze hebben dit en dat gedaan tegen mij. In het boek van Nehemia heb ik Sanballat en Tobia ook gezien. Maar dat ben jij. Wat moeten we bouwen? Ze waren in de slavernij. Maar hoe zijn ze daar gekomen? De kerk van God is nu in de slavernij. Jij en ik zijn nu in de slavernij. Maar hoe komt dat we daarin zitten? De eerste is dat verdwaal. De tweede is ontrouw. De derde is afgodigheid. Als je de vrouw... De vrouwen die altijd bij elkaar die een team hebben gemaakt. Jullie kunnen ook voor een team maken voor vrouwen, jullie kunnen ook een team van een gebed maken. Ja. We moeten ook beginnen die er niet zijn. Dat God heeft al sommige mensen weggehaald. Mannen van God die ontrouw zijn. Knechten van God die ontrouw zijn. Sommigen hebben zelfs diploma. Dus ik ben vandaag gekomen. 25 ans au pasteur Piroja Zaramboka. 25 jaar lang pastor Piroja is ligolo ya kozanga ko changer mentalité. Door het niet willen de mentaliteit te veranderen. Tokatie mutu. We hebben zijn hoofd gehad. Geliefde, Nehemia heeft de muren erbouwd. Je bent hier en je doet mee aan hoerij, dan moet je stoppen. Geliefde, dienaar van God en dienaar van God. Als je kan horen wat ik zeg vandaag. We hebben zijn handen gehad, zijn voeten gehad. En we hebben allemaal de kerken moeten schichten. We hebben zijn hoofd, zijn handen, zijn voeten. Halleluja. En hebben wij een andere kerk gemaakt. Maar jij die zijn handen hebt meegenomen. Ja, ga nou rustig dan. Laat hem dan met rust. Je hebt al zijn Halleluja. Halleluja. Zoals wij vandaag zijn genade hebben ontvangen. Jij die je huis hebt verlaten om hier te zijn. Nehemia heeft het verhaal gehoord. Nehemia 1:1-4. We gaan niet lezen. Schrijf het op en dan ga je thuis lezen. Hij vroeg naar degene die uit exil kwam. Hij zei van, wat gebeurde daar in ons land? Zoals mensen kunnen vragen, hoe gaat het daar in Rotterdam? Daar is echt een kou. Het verhaal van Nederland is echt kou. Maar vandaag is een zalving van opstaan en bouwen. Als je gelooft, zeg amen.
On vous a pas demandé de partir, s'il vous plaît. Est-ce qu'on vous a demandé de partir là? Est-ce qu'il y a une maman qui s'est déjà fatiguée? Ah, les mamans de l'unité, vous êtes déjà fatiguées. Si c'était à Paris, ils allaient acclamer le Seigneur. Si c'était en Belgique, ils allaient péter les mololo là. Je chanterai de tout cœur et réveiller mon papa. Il m'a porté le Dieu, il m'a délivré. Moi, je chanterai de tout cœur et réveiller mon papa. Il m'a délivré. Je chanterai et tu même les payer. Hosanna, il m'a ôté, il m'a délivré. Moi je chanterai et tu il m'a délivré. Jamais je n'ai vu je suis dans la joie, je suis dans il est joie, je suis dans l'émotion. Je suis dans la joie, je suis dans la joie, il est joie.
Nadat de hemel opengaat voor iedereen die hier aanwezig is, om een grote dingen te mogen ontvangen van hem, want hij is God. Ik ga mama even afvoeren. Quand elle s'avance, on acclame le Seigneur.
yo. Betela moninga maboko lobi ba kobetela yo. Nzambe alobi na parler sur vie la mort. Eza ta mama ako. To pamboli nzambe. Alléluia. Alléluia. Prêtez-le. Alléluia. Bien-aimé, to pamboli nzambe oyaza vraiment bien. Bedank God die heel goed is. Namona nzambe lokola oyo te. Ik heb nog nooit zo'n God gezien. Ngai ona telemi nazali mama afo. Ik ben mama afo. Naza mama bana mine. Ik heb 4 kinderen. Naza masa papa Kilola. Ik ben de vrouw van meneer Kilola. Ja, nakomi awa po na tina ya unité. Ik ben hier gekomen voor de eenheid. Unité o ezali ndenge mama lobaka ezali dans le noir te. Deze eenheid is niet in de duisternis. Ezali pe église te. Is ook geen kerk. Mais ezali ba église nyonso tu. Is de samenkomsten van alle kerken. Nga nazali o nazali ko evre pa ya berger Francis mon papa la saluer en passant na église Agapao na Dordrecht. Ik ben lid van de kerk Agapao in Dordrecht. O ezali lokola 6e édition na biso. Deze is de 6e editie van eenheid. Nzambe aza bien. God is goed. Biso to chaki le 22 juin oyo. Wij hebben 22 juni gekozen. Mais moto akokisa ngo eza Nzambe. Maar diegene die het mogelijk heeft gemaakt is God. Soki ezaki po na ngana otam stoke komona le 22 oyo te. Als alleen aan onze hand, dan zouden we niet hier zijn. Na première édition na biso. Wij zijn tijdens de eerste editie. Tozalaki na thème na biso lokola unité dans le corps de Christ. We hadden het thema eenheid in het lichaam van Christus. Wana ezali base ya biso ya ministère oyo Nzambe apesaki révélation par mama Gina. En dat is de basis van deze bediening waar mama Gina aan het leiden is. Après deuxième édition, na de tweede editie, ezalaki viens et voir. Was kom en zien. Bato bayaki bamonaki. Degenen die gekomen waren hebben gezien. Bien-aimé, soki oye pour la moto oza déçu. Geliefde, als je komt voor mensen, dan zal je teleurgesteld zijn. Mais yaka pour la yo moko na relation oza na Nzambe. Maar kom voor jezelf en voor de relatie die je hebt met God. Troisième édition na biso. De derde editie. Ezalaki si Dieu pour nous qui sera contre nous. Was als God is voor ons, wie zou er tegen ons zijn? Bien-aimé, okoki kozala na problème na moto, so moto akoseli yo likambo. Geliefde, je kan problemen hebben met iemand. Mais soki Nzambe aza pour yo, eloko mo te kosalema. Maar als God in jouw kant is, dan zou niks verkeerd gebeuren. Yango na troisième édition ezalaki si Dieu pour nous qui sera contre nous. Dus onze derde editie was, als God is met ons, wie zou er dan tegen ons zijn? Quatrième édition na biso ezalaki. De vierde editie was. Tina te na miso abato ezali na tina na miso Nzambe. Wat geen waarde heeft in de ogen van de mensen, heeft de waarde in de ogen van God. Want mensen kunnen van je houden. Die kunnen jou alles geven. Maar als deze niet vanuit de hart komt, dan is het niks. Wij hebben bij de vierde editie hoe die broeder heeft een vrouw kunnen nemen in een huwelijk. Als wij een toneelstuk gaan spelen, het is niet alleen om te lachen. Maar het is om iets ervan te leren. Dus wanneer je hier komt, neem je pen en papier. Om belangrijke punten te noteren. En de vijfde editie. Zoek de vrede met iedereen. We hebben gezien mensen die problemen hadden in die zaal op dat moment. Ze hebben het goed gemaakt. Ze gingen goed maken met degene met wie ze problemen hadden. Dus met het thema van de zesde editie. Sta op en bouwen. Wat gaan we bouwen? Dus daarom roep ik mama Gina om te vertellen waar het over gaat.
Alléluia. Alléluia. Dans son palais tout s'écrit. In zijn koninkrijk alles juichen. Dans son palais tout s'écrit. In zijn koninkrijk alles juichen. Dans son palais tout s'écrit. Soyez les bienvenus au nom de Jésus. Welkom in de naam van Jezus. Soyez les bienvenus au nom de Jésus. Welkom in de naam van Jezus. Nzamba amalam. God is goed. We hebben gezegd op 22 zouden we al bij elkaar komen. Wij hebben het niet gezegd. Maar omdat God goed is. Wij hebben gezegd van God bescherm ons, want we willen volgend jaar weer bij elkaar komen. Jij en ik, we zijn hier beschermd, zodat we volgend jaar weer bij elkaar mogen komen. Maar omdat de goedheid van God is zo groot, slapen en wakker worden is geen gewoonte. Maar heel veel mensen die je zelf kent, hebben gezegd van ik zou er ook zijn volgend jaar. Maar dat was diegene, maar dat was God niet. Maar omdat God goed is, die heeft jou beschermd, die heeft jou vandaag gebracht. Zeg dankjewel God. Zeg dankjewel. Omdat de tijd van God is. De duivel is zo verkeerd. Hij is zo slecht. Hij heeft de zorg van dat mensen hebben zelfs moeite om hier te bereiken. Maar jij hebt de genade gekregen om hier te komen. Dank hem. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Alléluia. Ik heb geluisterd wat mama Alfonsine zei. Het is de 6e editie. Vision. De visie van deze werk is de eenheid in het lichaam van Christus. Het lichaam in het lichaam van Christus. Ook al ben je zwak. Er is maar één iemand die voor ons overleden is. Halleluja. En waarom zijn we uit elkaar? Waarom houden we niet van elkaar? Vorig jaar, we hadden gezegd, zoek de vrede en de verzoening zonder dit. Ook al breek ik zo, ook al ben ik aan het zingen, zou ik God niet zien. Amen. Amen. Omdat God goed is, zijn er mensen die hebben goed gemaakt. Heel veel mensen gingen met elkaar vergeven. En we hebben de vrede gevonden. Daarom dit jaar, we zijn gekomen om te zeggen, sta op en bouwen. Sta op en bouwen. Sta op en bouwen. Wat gaan we bouwen? Een huis. Wat gaan we bouwen? Het lichaam van Christus. Amen. Amen. Het lichaam van Christus. Het lichaam van Christus die we van hem hebben gekregen is niet meer hetzelfde. Het lichaam is uit elkaar. Zijn lichaam is helemaal uit elkaar. Geliefde in de God, we zijn hier gekomen om op te staan, om zijn lichaam te houden. Om God te kunnen zien, moet je hoofd in de compagnie, in het huis van God. Iedereen moet werken. Zijn geen werkloos. Als je niet werkt, je bent niet dezelfde als degene die werkt. Dus in die wereld, diegene die werkt en diegene die niet werkt,
zijn niet hetzelfde. Amen. In het werk van God, diegene die een leven heeft gegeven, en de ademen die je hebt. Je hebt geen apparaat in je lichaam. Die zorgt ervoor dat je loopt. Die zorgt ervoor dat je ademt. Je hebt geen apparatuur. Maar wat ga je dan God teruggeven daarvoor? Halleluja. Amen. Halleluja. Amen. Seigneur. Geliefde in de Heer. Ik wil de preker een plek geven om te spreken. Het thema is: gaan we staan en bouwen. Dus ik laat spreken. Wat gaan we nou bouwen? Wat gaan we een huis bouwen? Of huwelijk? Of de dood? Wat gaan we nou bouwen? We willen luisteren. We zijn niet gekomen om te spelen. We zijn niet gekomen voor gezelligheid. Het is geen gewoonte. We komen hier en dan gaan we maar we gaan bouwen. Waar ga je bouwen? Waar je bidt. In je kerk. Halleluja. Amen. Waar ga je bouwen? Waar je bidt elke dag. Waar je werkt. Waar je bidt. Daar zijn werken. En die hebben mensen nodig. Dus jij en ik gaan we bouwen. Waar je bidt. In je kerk. Zodat je beloond maar wordt. Amen. God. Dus laten we staan, geliefde. Sta waar je bent. Dus de dag heeft zijn tijden. Zeg ik tegen God: ik heb mijn ticket niet voor niets betaald. Ik ben hier niet voor niets. Ik ben hier gekomen om iets te ontvangen. Ik wil iets luisteren. Ik wil iets horen. Geliefde, je mag zelf een beslissing nemen. En je hart zeg tegen je hart: bereid je hart. De preker gaat spreken. Ben ik dat? Als jij het bent, veranderen, bekeer je hart. Want de Heer Jezus komt. Voordat je God ziet, moet je hart veranderen. Dus geliefde, we willen degene die wil breken, ik kent haar. Ze spreekt goed. Hij spreekt goed. Maar alleen jij moet je hart openen om iets te kunnen ontvangen. Iets die je voor je valt. Dus we gaan degene ontvangen met juichen en soki bakuna batelemelinga nalendisa makala maloba kolo akotimola libulu kola kupa atelemaka bundela kaka yeye Voy a
Ik zeg alles in de naam van de Heer. Al die mensen die komen van ver. Dank u. Jij hebt je ticket betaald. Je hebt je ticket betaald. Je bent hier gekomen. Nee, die gaat niet meer op dezelfde manier terug. Halleluja. Halleluja. My microphone. Halleluja. Yes. Als je een ticket hebt betaald. Dus ik zegende al de knecht van God. Ik zegende ook pastor Emmanuel. Ik zegende iedereen. Ja, mijn moeder Brigitte, ik zegende jou. Alléluia. Mama Chantal. Ik ben mama Chantal. Mama Yabana 8. De moeder van 8 kinderen. Moi c'est apôtre Bobo. De vrouw van apostel Bobo. Alléluia. Ja, ik zeg diegenen die uit Frankrijk komen. 6 séances. 6 keer zijn ze hier geweest. God zegen.
Vandaar zijn er goede dingen, nieuwe dingen. Vandaar nieuwe dingen. Geliefde, zeg tegen je naaste, ik zal niet meer op dezelfde manier terug. Ik zal niet meer terug zoals ik gekomen was. Ik ga niet meer terug zoals ik gekomen was. Ik dank moeder Gina, evangeliste Gina. Want ze doet zoveel moeite om al die vrouwen te leiden. Dus God zegen. Dus ga gewoon door. Ga steeds door. Dus dank u wel, evangeliste Passie. Uit Amsterdam. Ja, Amsterdam is voor jou. Halleluja. Amen. Je hebt heel veel moeten strijden voor al die dingen. Halleluja. Amen. Acclame encore le Seigneur. Dus klap nog voor de Heer. Halleluja. Geliefde, zeg tegen je naaste. Ik ben Naimi. Ik ben Naimi. Halleluja. Naimi, oh Nema. Zeg tegen. Lèvons-nous et baptisons. Sta op en bouwen. Sur le livre de Naïmi. Hier spreken wij over het boeken van Nehema. Heer God, ik dank u. We zijn, ik dank u voor deze middag. Saint-Esprit, Simba motema ya moto moko. Simba motema ya tata moko. Simba motema ya mama moko. Oyo tu atika kinda bayele sika. Liloba eko kisamana fina. Kotambola na yo kosamo temananga Hallelujah. Kolanda yo ngara kolembatyo kotambola na yo kosamo temananga Hallelujah. Abba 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 Papa Hallelujah. Abba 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 Papa Alléluia. Bien-aimé, livre d'Abisso tozotanga eza livre ya Geliefde, de boeken die we aan het lezen zijn is de boek van Nehemia. Toza na Nehemie 2. We zijn in Nehemia 2. Yango nde tokotanga. Nehemia 2. Alléluia. Mama tangelanga na Nehemie 2 17 à 18. Auto comprendre tozo to hein? Alléluia. We gaan het we gaan lezen in Nehemia 2 vanaf 1 tot 18. Het was in de maand van Nisan. 17 à 18. 17 tot 18. Maar nu zei ik tegen hun: u ziet in welke ellende wij verrekenen. Jeruzalem ligt in de puinen en de poorten zijn in vlammen opgegaan. Laten we de standsmuur weer opbouwen, zodat we niet langer in het mikpunt van spot zijn. Ik vertelde hun dat mijn God mijn bescherming geboden had en ook bracht ik de woorden van de koning over. Laten we dan meteen met de erbouwen beginnen, zeiden ze. En ze pakten het werken voortvarend aan. Halleluja. Amen. Nehemie 2, 17 à 18. Nehemia 2, 17 tot 18. Dat is de Bijbelstukken die we gekregen hebben. Geliefde, wie was Nehemia? Hij was een knecht. Hij houdt gewoon, hij denkt alleen aan het volk.
prêtre Esdras. Hij was een priester tijdens de Esdras. En Naomi azalaki échanson ya roi. Hij was een knecht van de koning. Muto ya kabelak aservaka roi masanga. Diegene die de koning drinken gaf. Donc position wana esengaka prière constant. Dus dat positie zorgt ervoor dat hij elke keer moet knielen. Position wana esengaka ogumba melanzambe à 100%. Die positie zorgt ervoor dat hij zich 100% moet zich knielen voor de God. En na position wana epesaki assurance ya nzambe. En in dat positie houdt hij de zekerheid tegenover God. Lelo na ba vie na biso to ana besoin ya assurance certaine ya nzambe. In ons leven hebben wij zekerheid van God nodig. Ya doute te me ya assurance certaine. Geen twijfel, maar wel zekerheid. Et position wana nzambe mutu apesaki. God gaf hem. Position wana nzambe mutu apesaki. Die positie had hij van God gekregen. Parce que nzambe aimebeka ko utiliser. Want God wist dat hij bouwen. To bâtir nini. Wat moeten we bouwen? Bazalaki na boumbu. Ze waren in de slavernij. Mais bakomaki na boumbu ndenge. Maar hoe zijn ze daar gekomen? Église ya nzambe eza na boumbu. De kerk van God is nu in de slavernij. Yo nanga toza na boumbu. Jij en ik zijn we nu in de slavernij. Mais tokomi kuna ndenge. Maar hoe komt dat we daarin zitten? De eerste is dat verdwaal. De tweede is ontrouw. De derde is afgodigheid. Als je de verhaal wil goed weten, ga in 2 Koning 24 lezen. En 2 Koningen 36. En dan zou je weten waarom gingen ze daarin. En vandaag zullen we weten waarom zijn wij in de slavernij. Voordat we gaan staan en bouwen, we moeten eerst weten. Want we zeggen we moeten staan. Dus dat wil zeggen ik zat. Of ik kan het liggen was. Dus dat wil zeggen sta op. En zeggen ze bouwen. Dus dat wil zeggen je geest was aan het slapen. Je menselijke eenheid was moe, zat. En dat gebeurt met ons. Nehemia ging huilen voor God. Heer, ik wil mijn volk, ik wil de goed voor mijn volk. Jij en ik, bidden wij ook, gaan we ook huilen voor de kerk van God? Gaan we ook huilen voor de knechten van God? Knechten van God gaat ook huilen voor de kinderen van God. Halleluja. Bien-aimé Naomi. Geliefde Nehemia. Grâce à Nzambe de genade van God die op hem stond. Comme lelo grâce à Nzambe kutami likolo na. Zoals wij vandaag zijn genade hebben ontvangen. Jij die je huis hebt verlaten om hier te zijn. Nehemia heeft het verhaal gehoord. Nehemia 1:1-4. We gaan niet lezen, schrijf het op en dan ga je thuis lezen. Hij vroeg naar degene die uit exile kwam. Hij zei van wat gebeurde daar in ons land? Zoals mensen kunnen vragen hoe gaat het daar in Rotterdam? Daar is echt een kou. Het verhaal van Nederland is echt kou. Maar vandaag is een zalving van opstaan en bouwen. Als je gelooft, zeg amen. Want we hebben de zalving van opstaan en bouwen gekregen. Ja, we zijn ervoor geroepen en gekozen. Jezus heeft ons gestuurd. Ja, ik ben gekozen. De islam à chrétien. Van islam naar christendom. De musulman à chrétien. Van islam naar christendom. Bien-aimé a eu autorisation. Geliefde, hij heeft de bevel gekregen om te gaan. Kotunga. Om te bouwen. Kotunga nini? Wat bouwen? Nalobi, il y avait l'égarement, il y avait l'infidélité, il y avait l'idolâtrie. Het was verdwaal, het was ontrouw en het was afgodigheid. En dat is wat gebeurde vandaar en die heeft ons in de gevangenis gebracht. Halleluja.
Oui, bien-aimé. Ja, geliefde. Hij moest de muur gaan bouwen. De muur, geliefde. Die muur hadden gaten in. Heel veel gaten. Heel veel gaten in de muur. In het leven van christenen zijn er heel veel gaten in. Hij ging nog een deur bouwen. De deur was helemaal open. Onze mond is allemaal verbrand. Onze lichaam heeft er heel veel gaten. Halleluja. Dat is wat de geest van God zei tot mij. Dat onze menselijkheid heeft heel veel gaten. Waarom? Door wat? Door ons karakter. Door onze manier om te zijn. Door onze denken. En onze kleding. Alléluia. Comment nous comportons-nous en tant que chrétiens? Hoe zijn wij als christenen? Hoe gedragen we ons hier? Alleen roddelen. Slecht hart. Ik neem mijn telefoon. Dan ga ik de gesprekken opnemen van mijn gesprekken van mijn broeder christen opnemen. En dan ga ik het sturen in de social media of YouTube en wat? Is dat wat God van ons verwacht? God verwacht ons met zulke dingen. Slechte gewoonten. Slechte gewoonten om elkaar te. Knechten van God tussen hun. Kinderen van God tussen hun. Kinderen van God tussen hun. De knechten en de kinderen van God. Alléluia. Vous voyez comment nous avons échoué. Zie hoe wij hebben mislukt. L'église au perte des sangs. De kerk die is aan het bloeden. Yes. L'église au perte des sangs. De kerk die is aan het bloeden. Karakter. De karakter. De mentaliteit. De houding. Onze manier om te spreken geeft vuur en brand. Onze tong is verbrand. In de plaats van onze mond gebruiken om te bidden, maar de gebruiken we om te bespotten. Ik ben beter dan hem in de bediening. Ik ben beter dan hem, heb ik veel knechten. Ik heb heel veel, ik heb dit en dat. Maar de Heer God zegt, kijk niet naar mama Chantal. Luisteren naar de stem van God die brandt in mij. Ik vraag ons. Hoe kan dat een pastorale koppel die aan elkaar aan het vechten zijn? Hoe kan dat? De kinderen van God. We kunnen onze huwelijken niet redden. Omdat de muren zijn allemaal kapot en onze monden zijn allemaal in brand. Mama pastoren. Beginnen over hun huis te vertellen aan iedereen. De man is van jou. Die is een pastoor. Die is een kind van God. Ga op knieën. Ga bij elkaar. Ga jullie bidden. We hebben geen pleiters meer. We hebben alleen maar mensen die aan het roddelen. Mensen die aan het bespotten zijn. Mensen die aan het publiceren. Ik heb die pastoren gezien die dat doen. Je hebt die pastoor uitgenodigd bij jou thuis. En je doet je best om haar maling te nemen met de telefoon in je hoofd. En nadat dan ga je alles uitzenden. Wij zijn hier gekomen om die dingen ermee te stoppen. Dus als jij dat doet, neem de beslissing om te stoppen. Halleluja. Halleluja.
Ja, ik zeg niet. Nee, ik ga de muur weer bouwen. En de deuren die kapot gingen. Tot vandaag. We zijn nog steeds aan het huilen. Ja, ik heb blokkade. Ze hebben dit en dat gedaan tegen mij. In het boek van Nehemia heb ik Sanballat en Tobia ook gezien. Maar dat ben jij. Halleluja. Nee. Ja, dat was het leven van Nehemia. Nee, dat was van Nehemia. Maar voor vandaag, dat ben jij en ik. Zeg het nog. Dus jij zegt nou, het gaat om Sanballat en Tobia. Nee, dat is wat jij doet. Wat wij doen. Wie zijn wij? Zeg tegen je naast. Vandaag, ik ben Nehemia. Ik ben een visionair. Ik ben een leider. Ik ben een ondernemer. In mijn huwelijk. In mijn familie. Ik wil dat vandaag dat mensen vandaag mogen zeggen: ja, ik ben een Nehemia. Geliefde, Nehemia gaat niet zomaar een positie. Hij houdt gewoon leiding voor de zoals wij zien die vrouw. Vandaag ging ik om 3 uur slapen. Want we wilden dat de dingen allemaal goed gaan. Zodat er één ziel mag iets ontvangen. Ik heb moeders en vaders gevraagd. Laat even de pastoren opzij. Luister even naar je vrouw. Geliefd moeder, luister ook. Wie biedt samen met haar man of vrouw? Of een man die samen, de man die samen met de vrouw bidt, of de vrouw die samen met de man bidt? Gaan jullie door? Als je niet samen met je echtgenoot bidt, dus daar komt onze mislukking. Geliefde vader, je kijkt altijd links en rechts. Man van God, je kijkt altijd naar buiten de huis, buiten je huis. God heeft jou genade gegeven. Wij willen daarvoor profiteren. Je hebt een genade ontvangen, zodat wij het voor mogen gezegend zijn. Hoe is die glorie zo kapot gegaan? Al die wegen die je neemt, links en rechts. Al die met de vrouwen die je neemt. Jij bent gestuurd als Nehemia om te bouwen. Maar kijk wat er gebeurt nu. Kijk wat gebeurt nu. Rivalité à gauche, rivalité à droite, na 5 problemen links en rechts en zo. Heeft God ons hiervoor geroepen? Geliefde, ik was aan het slapen met doofkinderen. Maar op een dag ging staan. Mijn kinderen gingen weer praten. Ja, en applaudisseren voor de Heer. Halleluja. Halleluja. God is niet veranderen. Halleluja. Geliefde, Nehemia heeft de muren erbouwd. Je bent hier en je doet mee aan hoerij, dan moet je stoppen. Geliefde, dienaar van God en dienaar van God. Als je kan horen wat ik zeg vandaag, zoals mama Chantal, wat gaat met jou gebeuren? Dat weet je zelf. Want er zijn knechten van God. Die God die hebben al verwerpen. We hebben al gehoord, want we hebben al een team van pleiters. En die is heel actief. We hebben namen die de Heer heeft ons gegeven. Maar ik kom de knechten van God te vragen.
vragen. Als je ontrouw bent met zijn vrouw, de Heer gaat je al voor de beeld laten staan, want je gaat niet uit de wij gaan niet stoppen met bidden. Wij gaan niet stoppen met bidden. Die moet vrij. Halleluja. Dus degene die er niet zijn, dat God heeft al sommige mensen weggehaald. Mannen van God en knechten van God zijn. Halleluja. Fini la récréation. Acclamons les Seigneurs. À nous les enfants de Dieu. Wij kinderen van God. Ze hebben gezegd. Le pouvoir a été donné. Wij hebben de macht, de kracht gekregen. Wij hebben het gekregen in ons mond. Ik heb al gezegd dat de muren zijn al kapot. De deuren zijn verbrand. De lichaam is al kapot en de deur is al open. Om met elkaar pijn te doen. Om met elkaar pijn te doen. Om met elkaar alleen pijn te doen tegen elkaar. Daarom komen wij tekort. Weten wij, kennen wij onze waarden, wij christenen? Ik weet het niet hoor. Halleluja. Nehemia. Sambala en Tobia, dat ben jij zelf. Zeg, ik wil dat niet meer. Ik wil het niet meer. Ik wil het niet meer. Zeg nee. Van God zeg nee. Geliefde. Vandaag zijn we aan het praten. We doen het als een spelletje. Maar wanneer de tijd zal komen. Wanneer de tijd zal komen. Op die daar. Ja, dan zou je zelf een schande zijn. Nehemia. Alléluia. Bien-aimé. Geliefde. Ba caractère na biso, ba comportement na biso, ninoko na biso, eza ya kobeba. Yo yene sika oyo. Na ye ko informer yo. Ik kom je vertellen. Kenzoto no mbeza ko toboka. Heel veel gaten. Mizaleli mabe to za je gedachten zijn slecht. Je houdingen zijn slecht. Ja, wat gaat wat ze heeft alleen maar zo en ik heb dat. Wij hebben dit en dat. Wij zijn niks. Ja, daarom zeg ik dat ja, wij vrouwen zijn 80% nep. Hij heeft gelijk. In de plaats van bouwen, wij zijn kapot aan het maken. Weet je, de tijd die je neemt om over andere mensen te roddelen, moet je gebruiken om te bidden. De tijd die je neemt om te roddelen, moet je gebruiken om te bidden. Halleluja. Geliefde, Nehemia ging de land bezoeken in de nacht. Weet je, ik werk tot 11 uur of 12 uur 's nachts. Ik moet door de bruggen en alles rond 2 uur 's nachts. Daarom zijn er waken hier. Rotterdam zal bevrijd, Nederland zal bevrijd worden. Of niet, deze land zal bevrijd worden. Ik vraag aan de knechten van God. Dus maak een opruiming in je leven. Ik vraag het jou. Want de Heer heeft al sommige mensen verlaten. Ja, wij hebben het graf. Ja, wij hebben de namen.
We zijn aan het bidden. Niemand gaat dood. Niemand gaat weg. Maar we moeten de gave ontvangen. We moeten die genade ontvangen. Geliefde, het is om te bidden voor de knechten van God. De man van God is alleen met zijn familie. Wij kerken zijn meer dan 20. We kunnen eens niet in de pleiten komen en zeggen van Heer God, zegene de man van God. Maar wij zijn de eerste om te publiceren wat de man van God heeft gedaan. Wij zijn de eerste om zijn problemen te nemen en overal erover te praten. Halleluja. Halleluja. De muren heeft gaten. En die monden zijn helemaal verbrand. En dat noemen ze deur. Poort. Halleluja. Ik vraag, ik smek de kinderen van God. Stoppen met Jezus Christus te vermoorden. Door onze houding. Door onze manieren. Door onze karakter. Refuse-le. Zeg tegen je naaste nee. Nee, ik wil niet meer Jezus vermoorden. Zeg, ik zie niemand wat zeggen. Zeg het, ik wil ermee stoppen. Zeg tegen je naaste, ik wil hiermee ermee stoppen. Geliefde, we doen zo slecht tegen God. Wij doen het tegen Christus die opgestaan is. Wat gebeurt er nou? Wij komen alles tekort. Zelfs dingen die wij eens niet moesten mankeren, maar dat komen we tekort. Daarvoor is Jezus gestorven. Nehemia ging de stad in de nacht. Maar 3 dagen lang heeft hij niks gezegd. Hij ging kijken in het land en met mensen. Maar jij werkt alleen. Waarom? Kijk, mama Gina die heeft er zoveel kennis. Halleluja. Geliefde, je werkt alleen voor God. Hoe dan? Maak niet uit wat voor talent je hebt. Maak niet uit wat voor bediening je hebt. Maak niet uit wat voor... Je hebt altijd een naaste nodig. Om te bouwen heb je altijd een naaste nodig. Je hebt altijd een naaste nodig. Je hebt altijd iemand nodig om te bouwen. Dus genoeg. 20 ans, si je me trompe pas. 20 jaar, als ik me niet vergis. Pastor Piroji. Hoe lang al? Depuis Obanda. Hoe lang ben je al met de kerk begonnen? 25 jaar al. Oyoki 25 ans. 25. Aza papa oya bandaki église na ville à Rotterdam. Een van diegenen die gestart is met kerk in Rotterdam. Vouloir ou pas. Wil of niet. Papa, moi j'étais encore musulman. Ik was nog moslim. J'avais les amis qui venaient. Ik had vrienden die kwamen in jouw kerk waar je was. Ik als moslim had ik een vriendin die christen waren. Dus 25 jaar lang. Kijk naar die kou die we hebben gebracht. Kijk naar de ellende die we gebracht hebben. We kunnen eens niet pleiten voor de knechten van God. Maar we gaan alleen maar roddelen over hun. Yes. Sommigen hebben zelfs diploma. Dus ik ben vandaag gekomen. 25 ans au pasteur Piroja Zaramboka hoy. 25 jaar lang pastor Piroja is ligolo ya kozanga ko changer mentalité. Door het niet willen de mentaliteit te veranderen. Tokatie mutu. We hebben zijn hoofd gehad. We hebben zijn handen gehad. Zijn voeten gehad. En we hebben allemaal de kerken moeten schichten. We hebben zijn hoofd, zijn handen, zijn voeten gehad. En hebben wij een andere kerk gemaakt. Maar jij die zijn handen hebt meegenomen. Ja, ga nou rustig dan.
Laat hem dan met rust. Je hebt al zijn hand meegenomen. Halleluja. De vrouwen die altijd bij elkaar die een team hebben gemaakt. Jullie kunnen ook voor een team maken voor gebed. Vrouwen, jullie kunnen ook een team van een gebed maken. Ja. We moeten ook gebruiken om te bidden, al die vrouwenteam. Gebruik dat ook om te bidden. Halleluja. Amen. Halleluja. Amen. Halleluja. Bien-aimé. Geliefde, we gaan aan het eind. Ik heb over dingen die hebben Israëliërs naar slavernij gebracht. Wat was het dan ook alweer? Wat was het dan ook alweer? Idolatrie. Afgodigheid. Amen. Verdwaling. Infidélité. Ontrouw. Idolatrie. En afgodigheid. Dat heeft jij en ik ook in het slavernij gebracht. Die heeft jij en ik in de slavernij ook gebracht. Onze mentaliteit, de muur en de deur, wat is het? Wat is de muur en de deur? Wat is de muur en de deur? Oui, mama. De muur is onze lichaam. Mama Kangi. We willen niet zomaar. Onze karakter moet veranderen. We willen opstaan en bouwen. De karakter moet veranderen. Onze monden waren verbranden. We moeten hem goed maken. Waarom? We lezen de Bijbel niet. We gaan niet naar het gebed. Wij doen alleen maar WhatsApp en social media foto's sturen. Elke dag posten wij je foto's. Maar we zien geen Bijbelstuk. Maar waarom stuur je foto's? Ja, waarom? Je publiceert alleen maar foto's. Stuur mij nou een Bijbelstuk. Halleluja. Ik zeg Sambala en Tobia, dat ben jij zelf. Weet je, in de tijd van Nehemia, dat was een tijd. Maar jij met je houding, met je mond. Je bent zelf Tobia en Sambala. Halleluja. Nehemia was niet bang van hun. Nehemia was niet bang van hun. Nee, hij was niet bang. Dus niet bang zijn. Halleluja. Amen. Niet bang zijn. Halleluja. En laten ze jou ook niet bang maken. Nehemia was niet bang. Want hij had de bevel van de koning. Of een brief van de koning. En hij had een mandaat. Vandaar de eenheid heeft een mandaat. Vouloir ou pas. Wil of niet, de eenheid heeft een mandaat. Het zou goed zijn, kom met ons werken. Als je niet wilt, ja, we gaan gewoon door. Zonder jij. Halleluja. En ik dank de aanwezigheid van mijn moeder. Mama Giselle. Mama Giselle. Zij die achter is. Je moet haar applaudisseren. Mama Gina, mama Passi, mama. Ik heb 3 moeders, mama Gina, mama Passi en mama Gina. Daar slaap ik. Daar is mijn huis bij haar. Halleluja. Bien-aimé. Nehemia. We gaan weer in onze tekst. Verdwaling, ontrouw en afgodigheid. Nehemia was niet bang van hun.
Hij ging opstaan en hij ging bouwen. Maar ze ging samen bouwen. Hij heeft het niet alleen gedaan, want hij kon het niet alleen. Hij heeft samen met anderen. Maar hoe deed hij? Ze waren aan het bouwen met wapenaars. Want de vijand kon komen. Maar hoe ben je aan het bouwen? Je bent aan het bouwen zonder gebed. Je bent aan het bouwen, maar je bent met degene die jou niet heeft gestuurd. Maar hoe dan? Applaudisseer voor God. Hoe je kan bouwen zonder mensen die je... Je bent zelf hun aan het vermogen. Je kan nooit alleen bouwen. Nehemia ging bouwen omdat hij had de gunst van God. Nehemia ging bouwen omdat hij was een man van gebed. Hij was niet zomaar aan het praten. Hij ging bidden en actie ondernemen. Dus haal al die vijanden weg. Vooral de knechten van God. De knechten van God. Haal al die haat weg. Want wij willen bouwen. Haal al die jaloezie weg. Als je problemen hebt met iemand, zeg, geliefde, ik wil het goed maken met jou. Ja, kinderen van God, hetzelfde. Ja, ik preek niet zulke dingen om mensen blij te maken. Ik ben er niet om mensen te heien. Want God heeft mij niet geheid. Toen mijn kinderen niet kon spreken, God ging mij niet heien. Die vrouw heeft mij gezien hoe ik korte kleren trok. Maar vandaar heb ik lange jurken aan. Dus moet ik hier komen om jou blij te maken? Ik kom jou hier te slijmballen en blij te maken. Als God zegt neem haar en neem haar niet. Maar wat doen we nu in de kerk van God? God heeft hem gekozen. Maar jij neemt de andere. Omdat jij diegene wil jou volgen. Omdat diegene de kleding. Kijk hoe wij maken de werk van God. Omdat dus geliefde, kijk niet naar de uiterlijke van de mensen. Halleluja. Maar waarom gebruik je niet diegene die God zelf heeft gekozen? Gebruik diegene God gekozen hebt. Dus stoppen met mensen heien. Knechten van God over. Als God heeft iemand gekozen, ja, wij zijn aan het bidden. En we gaan ermee niet stoppen. God heeft de knechten laten zien die hij heeft onderwerpen. En wij gaan gewoon bidden totdat alles goed komt. Diegene die echt verkeerd loopt, stoppen ermee. Wat gebeurt nou in de kerk? Wat gebeurt er nou in de kerk? We kunnen eens niet doden laten staan. Halleluja. Hoe dan? Hoe dan? En je vindt dat een kind de gaven hebben, maar dan ga je je collega nemen. Want je wil alleen maar moeilijke werk hebben. Hij heeft de gave van genezing. Weet je, diegene die gaven heeft, die begint niet zomaar te schreeuwen. Hij gaat gewoon in de naam van Jezus wordt genezen en dan is het over. Omdat diegene gaven heeft. Maar diegene die zingt, de glorie komt. Maar jij zegt van, nee, niet zuster Fatou. Maar ik ga mijn vrouw nemen. Ik ga de vrouw van mijn collega nemen. En dan ga ik haar gebruiken om te zingen. Want zuster Fatou, die kan niet zingen.
Geliefde, wat je vergeet, wat God in haar heeft gegeven. Wij kijken naar uiterlijk. Kijk even naar je uiterlijk. Halleluja. We gaan Nehemia 6 lezen. 15 tot 16. Dus verlaten de verdraging, de ontrouw, afgodigheid. Dus hier gaan we niet we gaan alleen ook al doe je Halleluja. Ook al wil je niet gaan door. Nehemia 6. Alléluia. Hosanna. Alléluia. C'est fini. Et sili. Koponaponate. Nehemia 6, 15 à 16. Nehemia 6, 15 tot 16. Comportement zama beminoko za kotoboka. Na 50 dagen was de muur voltooid op 5e Elul. Toen de volken rondom onze vijanden dat hoorden, werden ze bang en voelden ze zich klein. Omdat ze beseften dat dit werk door onze God tot stand was gebracht. Acclame le Seigneur pour la parole. Amen. Geliefde, de muur is erbij of niet? Hoe hebben ze, door wie hebben ze dat gemaakt? Niet bij de krachten van 5 bediening. Hebben ze dat gemaakt door de kerken van 5 bediening of de 5 bediening? Is gemaakt door de kracht van God. Ik zeg vandaag, ik ben niet als mama Chantal. Maar luisteren de stem van God die spreekt. Ik zeg, we hebben namen van de kracht die God zegt, ik heb ze verwerpen. En we zijn aan het bidden voor hem. En als jij verdwaald bent in het ontrouw en afgodigheid, vanaf vandaag stop ermee. Zoals met de kinderen van God. Hier afgodigheid, hier hoerij, stoppen ermee. Zoals in een huwelijk. De man, vrouw, kinderen links en rechts. Overal kinderen maken. Hier moet je ermee stoppen. Geliefde, de muur is gebouwd met de glorie van Jehoshua Mashiach. Rotterdam zal erbouwd worden met de glorie van God. Samen met degene die wil in een eenheid zijn. Als jij apart wil zijn, als je niet in een eenheid wil zijn met je naaste, met je broer. Niet alleen met mama Gina, maar de mentaliteit. De muren hadden gaten. De muren hadden gaten. En de deuren was vanaf de 5 bediening tot de kinderen van God. En als ik aan het liggen ben, dan ben ik aan het liggen of ze zeggen dat de deuren zijn verbrand. We hebben de deur van de mond, van de neus, van de ogen, van de oren. Ja, ik ben aan het eind. We hebben de deur als handen en voeten. Ik zeg dat de Heer zegt van het willen. Willen. Ja, je moet de willen verlangen naar God, maar niet naar je lichaam. Halleluja. Ik kom vertellen. Diegene die Nehemia wil zijn, moet zijn mentaliteit veranderen. Moet de houding veranderen. Moet zijn karakter veranderen. Moet zijn kledingstijl veranderen. Oh ja, de Heer kijkt naar de hart, kijkt niet naar de kleding.
Maar de duivel kijkt ernaar. Denk je dat als God je lichaam gaat bekleden, wil zeggen dat hij met jou wil spelen? God heeft mij laten zien hoe wij zich kleden, dat hij ziet. De duivel kan mij niet gebruiken. Hij kan me echt geen punt nemen van mijn leven. Geliefde, de moment is aangekondigd. Mogen we staan? Hou je naaste vast. En begin te bidden. Zeg God, fais-moi un Nehemia. Ja, maak voor mij een Nehemia. Zeg tegen God, hier, ik wil een karakter hebben als die van Nehemia. Ga bidden en zeg, God, ik wil als Nehemia zijn. Ik wil als Nehemia zijn. Ik wil bidden en actie ondernemen. Ik wil als hem zijn. Die ging huilen voor zijn volk. Hier, geef me een goede hart als Nehemia. En niet een hart om mensen uit elkaar te halen, maar een goede hart. En een hart om mensen bij elkaar te brengen. Halleluja. Halleluja. Bondela bien-aimé, bondela. Ja, we zijn aan het einde gekomen. Ja, ik wil als Nehemia zijn. We hebben allemaal de zalving gekregen om te bouwen. Zeg, Heer God, ik wil als hem zijn. Ik wil bouwen, Heer God. Ik wil stoppen met slechte dingen. Ik wil goed doen. Ik wil mijn naaste lief hebben. Ik wil het goed doen. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Mais n'est-ce pas Jésus, il est bon? Ja, Jezus is toch goed? N'est-ce pas Dieu, il est tout puissant, il est merveilleux. God de Allemachtige is toch goed? Alleen, we kunnen die mooie dingen alleen maar luisteren vandaag. Alleen vandaag kon God tot ons spreken. Dieu, il est merveilleux. God is goed. Maman Chantal, sois bénie. Ja, moeder Chantal wordt gezegend voor wat je gekregen hebt voor ons te brengen vandaag. God is goed. God is heel goed. Ja, sta op en bouwen. Wie staat op? Diegene die de rust heeft. Wie is degene die staat? Diegene die een zekerheid heeft met God. Wie staat nou vaststandig? Diegene die is tegen God, die heeft God ontmoeten. Diegene die luisteren naar God. We moeten rust zoeken. We moeten bouwen. Om te bouwen, il faut avoir la paix. Je moet de rust, innerlijke Pour rust bâtir, hebben. Om te bouwen, il faut qu'il y ait une communion. Moet je een eenheid hebben. Pour bâtir, om te bouwen, il faut que tu sois brisé. Moet je gebroken Pour zijn bâtir, van binnen. Om te bouwen, il faut savoir comment parler. Je moet weten hoe je te spreken voor de situatie. Hoe spreek je tegen mensen? Comment tu es en train d'apaiser la situation? Waar sta je voor een verkeerde situatie? Nous sommes des Néhémies. Ja, wij zijn Nehemia. Capables de construire. Klaar om te bouwen. Capables de bâtir. Klaar om te bouwen. Diegene die bouwt, die blijft even stil. En die vraagt tot God. Zodat God hem kan leiden. Dus we gaan nu bidden. We gaan alleen maar dank u wel zeggen. Merci Seigneur pour cette parole. Dank u wel voor deze woord. Merci pour la lilobo et bimile. Dank u wel voor deze mooie boodschap. De boodschap die heeft de rust gebracht in het land. De woord die heeft een plus gebracht in onze leven. Laten we bidden. Heer, dank u wel voor deze mooie boodschap. Dank u wel dat je kunt bidden. Merci.
merci na liloba na we bidina kombola lelo. À toi l'honneur, à toi la gloire. Tene tolio to pambolio. Osansa pemala. Osansa pemaka. Yonde mokisa nyonso. Merci éternel. Seigneur Jésus, tu es éternel. Merci pour tout ce que tu as fait. Merci. Tozon tima yondo zo sala. Tozon tima to recevoir. Tozon tima yondo lobi. Tozon tima yondo zo sala. Tozon tima Seigneur to obima na quelque chose. Pour yondo za nzambe. Merci Jésus. Merci. Merci. Amen, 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 amen. Maintenant, nous voulons offrir à notre Dieu. We willen geven, we willen God geven. Het is nu de tijd van de offer. De tijd om God te geven. Het offer geven. Dus we gaan moeder Nicole roepen. Ze mag naar voren komen. En daarvoor gaan we God danken. Even een applaus voor God. Nicole mag naar voren komen. Mama Nicole azali wapi? Waar is mama Nicole? Voor deze mooie moment. We willen bidden voor de offers. Laten we bidden in de naam van Jezus. Heer God, wij danken u. Godheid en goedheid. Voor alles die u doet voor ons. Heer, u brengt mensen bij elkaar met een doel. Dank u wel voor wat je net hebt gezegd. Je wil bouwen. Je wil onze eenheid. Ja, wij danken u wel. En zoals je volk is uitgekomen, is er een nooit zonder uitgekomen. Ja, we laten deze moment in uw hand. Geef ons de kracht die je voelt. Geef ons de wijsheid die je voelt. Hoe kunnen wij komen voor u? Geef onze offer in uw hand. Ja, hier, gebruik je en alles in uw hand. In de naam van Jezus Christus hebben we gebeden. Mama Nicole, ik ga weer jou wat vragen. Acclamons le Seigneur. Ja. Je mag applaudisseren voor God.